Ik ben Jacob Winia. We binnen jou op het Nijstedt nummer 73 bij Jacob Mannenmode. Het kwam vooral dat mensen wel eens binnenkwamen dat we zalen op het raam hier, maar in de tijd van uitverkeer. Dus dat bracht me aan het denken. Ik dacht van, hé, dat kan wel los. Ik maak je er uitverkeer van. En juist nou dat er uitverkeer op het raam staat en ik heb een huiskamer van Jacob, met de Friese teksten, met de Friese regels die we in de winkel broeken, krijgen we een heel grote sympathie van klanten. Klanten die binnen en zeggen van Jacob, wat is dat leuk, dan Fries broeken en niet altijd Engels. Want het Engelstalige, daar hebben ze wel een beetje hun nacht van. We verkopen kleren in het middensegment, maar we hebben mooie merken in het middensegment. Een State of Art, Kastanje en Vanguard. Voor de modieuze man, maar ik wil voor de traditionele man. Mooie dingen en we geven kwaliteit en mooie stoffen. En vooral een heel goede pasvorm, dat vinden we heel belangrijk. Een klant die moet zich hier tussenvielen, een beetje lekker rondrennen kennen en denken van, hey, goh, wauw, leuk. We gaan naar het huiskamer van Jacob, we gaan naar Jacob daar omkleden. We hebben een kelder en hier vroeger alleen maar pakken hingen. En we gingen zoiets van, goh ja, we kennen wel wat oorsemaatje. Dus we hebben naar de kost van Beppe steeds maar. En een platenspeler stiet daar, een mooie tafel. En dat is een beetje het gevoel van de huiskamer. Meestal zitten daar een bakje koffie, dat ze even wachten moeten. Ze kennen kleren vast, een mooi klerenzietje. Maar het thuiskomen is voor ons leuk en belangrijk. Ja, ik heb een vlag in de tijd van uitverkeer. Januari, februari is meestal het uitverkeer en dat is in juli, augustus waar ik sta, of eigenlijk altijd. En ik heb een vlagje op het doorhingen en dat staat op uitverkeer. En het is zo leuk om te zien. En dan rennen er weer toeristen bij. En die maatje met een selfie bij die vlag van uitverkeer. Dus ik zei direct van, goh, hey, ik denk dat we voor elke foto of elke selfie €1 krijgen. Dan komen we goed op vakantie of naar een goed doel. Ja, natuurlijk, maar ja, dat is heel leuk om te zien en dat is krijg weer even anders dan bij alle orenwinkels. Dat een bedrijf Fries kiezig heeft en door vies het leuk om Fries te praten en Fries te broeken, is dat altijd bang. Niet bang wezen van, hey, begrijpen ze mij wel, iedereen begrijpt het wel. Hey, dat het nou een Belg, Spanjaard of een Engelsman is, iedereen wie dat mij uitverkeert, dat ze mij sale of uitverkoop broekst. Hey, dat snapt iedereen, dus moest het gewoon doen. En wat ik krijg, die zei, het is een stukje sympathie, de meesten vinden het leuk, bezig ben heel nieuwsgierig van, hey, wat voor bedrijf is dan? Hey, bist oors dan de rest. Dan worden ze nieuwsgierig en dan rennen ze naar binnen en zeggen, goh, hey, wat is toch een leuke winkel, ben je nog nooit binnen best, maar toch het wordt je uitverkeerd, of toch het wordt je leef hebben van mooie kleren. Stappen wij even bij Jacob naar binnen en ja, dat werkt gewoon heel mooi.